Dit is het beeld. Ooit klonk je het roezen van de Middelzee. Maar goed 500 jaar geleden wordt hier een dik aangelegd en kon de vruchtbare grond bewerkt worden. Die dik worden aangelegd met de hand. Scheppen, dag in dag uit. Een grond zo zwaar dat een trekker erin hangen blijft. De arbeiders kwamen uit Friesland, maar ook uit Zuid-Holland, Zeeland en andere gebieden. Toen ben ik hier hangen gebleven. En met haar de mentaliteit van niet lullen, maar werken. Recht door zee, geen poppenkast. Ook de taal is bleven. We praten hier Fries, Hollands of een mengsel van beide. En dat is de taal die ik praat. Het Beelds. Maar zo'n 20 jaar is hier ook een andere taal te horen. Eén die je niet verwachten zou. Een exotische taal, helemaal uit Azië. Het Thais. Ja, of je staat te bedelen dan. Oh, goedemorgen. Goedemorgen. Een wijze monnik die Nederlands spreekt. Ja, nou. een beetje. Ja, nou. Vanmorgen dat kun je goed doen. Ja, dat is goed verstaanbaar hoor. Je hoeft niet te draaien wat er zit. Wij zijn hier verleden jaar komen wonen, hier zo in de EVC Slimstraat. En mijn vrouw is als geloof boeddhisme. En in Amsterdam hebben we ook een tempel waar monniken zitten. En voor het geloof van mijn vrouw willen ze graag het huis inwijden. Dat is een Thaise traditie wat ze graag hier in Nederland ook graag wil hebben. Oké. En daarvoor hebben wij vandaag de monniken uitgenodigd om ons huis in te wijden. Is het ook een spannende dag? Ja, niet zo spannend, maar heel gelukkig vandaag. Heel hoe? Gelukkig. Gelukkig, ja. Heel gelukkig voor haar. Ja. Een hele ploeg Thaise vrouwen dus. Maar het begon allegaar met Nang Preuwang Pak. Zij was 20 jaar geleden de eerste Thai die hier op beeld belandde. Ja, in het begin een heleboel dingen, dat allemaal wat moeilijk. Ja, en ja, in het begin tussen die twee Europese en Aziatische mensen, dat is cultuur en karakter. En ook nog in Friesland is heel anders als Hollander op een. Hier zeg maar gewoon boem, recht uitpraten. Maar de anderen niet, een beetje rondje, maar hier niet. Ik ben helemaal niet gewend vroeger. Wat te zeggen en boem en klaar. Zoals in een woord. Hè. Godverdomme, ik zeg, ik ben echt. Ik was de 4e mijn verjaardag en Kees hij vroeg mij, wat wil jij hebben om jouw verjaardag? Ik weet niet, wat moet ik aan jou geven, hij zei. Ik zei,
wil jij aan mij iets geven? Ja, ik zeg het maar. Ik zeg, dit woord van jou, die godverdomme, ik wil dat kopen en dan ga ik naar de dijk en dan gooi ik weg naar de zee. Ik wil niet meer horen, zei ik. En hij is stil. Maar nu gaat het niet hoor, dan zeg ik zo weg. Nu zeg je het zelf ook. Ja, potverdorie, maar niet God, maar pot, zei ik. Ja. Ja. Maar daar schrok je van, dat directe? Ja. Ja. Weet je wel, ja. Dus je was de eerste Thai? Ja, dat denk ik wel, ja. Toen was niemand. Ik ben helemaal alleen. Dan moet ik, ja, kennis zoeken, wat de tijd maar niet eens. Nee, dat was 20 jaar terug, ik was helemaal alleen. Maar nu komt een heleboel, die Thaise, dat komt zeg maar via de familie, hè, zussen. Nou, zoek maar een andere voor haar zus of voor haar nicht. Dat komt achterna, ja. Dus het is een beetje uit de hand gelopen met die Thai? Ja, dat gaat er zo, hè. Ja, ik denk dat is wel. Een hele grote groep nu bij ons in Friesland, ja, heel veel. Morgen. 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 Hey, morgen. Goedemorgen. Morgen. Woe. Nang werkt bij Hessing Groente en Fruit. Tegaar met nachtvier taai bedienen ze een inpakmachine. Het is een tonig werk. De machine maakt een prot leven en het is er nooit warmer als 11 graden. Maar Nang maakt er het beste van. Nou, ik ga straks lumpia bakken. Ga ik het hele bedrijf tracteren. Maar bak je vaker lumpia's op het werk? Ik doe niet zo vaak, alleen maar speciale dagen zoals mijn verjaardag of zoiets. Maar niet vaak, veel te druk. Hè. Ja. Maar thuis wel. En waarom vandaag dan? Iets speciaals, dat komt Omroep Friesland om bij ons de foto of film te maken. Dus dat wil ik graag dat de echte Thaise wat te maken en tracteren. Ook aan jullie groepen en het hele bedrijf bij Hessing. Dat vinden wij leuk. En ze hebben een mooi bord voor je gemaakt, hè? Ja, heel mooi bord, ja. Dat is echt perfect. En mooie tafel hier. Eigenlijk is het niet echt om te bakken, maar ze maken het wel speciaal voor mij. Okay. Ja. Nou, ik ga nu beginnen. Heb jij honger? Ja, lekker. En dat spul wat eten van haar? Oh, dat is heerlijk. Ne? Kijk nog eens hoe de hebel zijn. Dat kennen wij niet, eigenlijk. Nee. Dat kun je zo fijn klaarmaken. Of niet, nee? Ja, vaak. Ik maak het vaak hier. Maar jij hebt vaak wat thuis eten hier? Ja, ze neemt wel gauw eens wat met, hè, van huis. Ja. En, dan smullen we ervan in de kantine, hè? Ja, dat meldt dan? Ja, dat weet ik. Ja, dat weet ik. Dat weet ik. Dat komt op belucht al, hè? Nee, maar het is hartstikke leuk. Ja. Ja. Maar wel apart dat het zo kan in het bedrijf. Dat zij gewoon staat te koken. Ja. Moet ook een beetje, hè? Ja. Hoe moet gebeuren? Ja. Ze snijden krijg de verkeerde kant in, hè? Nou, wij snijden verkeerd. Hier. Ze snijden het allemaal. Wij snijden naar ons toe. Wij snijden naar ons toe. Ik denk dat wij verkeerd snijden, hoor. Dus die tijd die leerde je maar de goede aardappels snijden. Ja, dat denk ik wel, ja. Nou ja, wij doen dat met de machine, maar zij doet het met de haal, hè. Maar het gaat sneller. Doe dat snel, hè. Dat is wel zo snel. Ja, hè? Hallo. Hey. Hallo. Ik heb wat iets voor lekker voor jullie. Oh, heerlijk. Oh, heerlijk. Dankjewel. Nou, die kan zo goed koken. Zo. Zijn het frikandel? Frikandel, ja, Thaise frikandel. Deze is piri piri en deze is gewoon een lumpia. Oké. Niet goed voor de lijn. Nou, Ed. Ja. Smakelijk. Geef je alleen beeld? Lekker dan? Dank u. Die Pieter, hè?
Nee, goed. Smaakt best. We hebben hier een stuk of 5 hebben we in dienst. Ja, en dat voldoet geweldig. Ja, eerlijk waar. Fantastische collega's hebben we eraan. En ja, zeer tevreden. Altijd op tijd, altijd goede inzet. En ja, zeer content mee. Dus ik ben harde werkers. Ja, zeker harde werkers. Ja, zeker. Ja. Maar neem je jou wel eens een bord boerenkool met voor hun? Nee, eerlijk gezegd niet. Nee. Ze krijgen wel eens boerenkool of hutspot, maar dat, en eerpels. Zelf maken. Maar dat koken ze dan zelf. Ja. Ja. Ik ben ook niet een van wat de boer dat kent hij niet, dat vreet hij niet. Dat is ook niet zo. We zijn echt, we houden vrij breed. We houden overal wel van. Ja. Als maar uit de frituur komt. Ja, juist. Alhamdulillah nanti lang. Ja, precies. Ja. Ja, precies. Nou, ik dan stropen en dan ga je een bret. Ja, hè? Ja, en dan doe ik een paar dagen later om het hennebouwen naar de regio in de kast. Hier zijn maar meer een broodje van die rattenskiermeidje en een rekje. Die moesten mij gaan uit Thailand. Dat ik hier een broodje van die dikke ratten en die ga ik even rekken. Ja. En je gaat de heel skien van de bonkenpluizen. Dan hadden ze nog weer droog bakt. Ja. En in Poeten en die ben mij gegaan naar Thailand. En ik had een foto op de tafel daar en met zijn handen hadden ze erom heen zitten te knagen. Oh, die muskusratten, zag weer. En de muskusratten in Thailand op. Ja, prachtig is dat. No? Hij vertelt toen hij heeft een Nederlandse vrouw en de relatie is niet goed gegaan, dus gaat hij uit en hij wil ook een buitenlandse vrouw hebben. Dus hij ging op vakantie en heb ik daar ontmoet. Oké. Ja. En heb daar ontmoet via Nang, zeg maar. Oké. Ja. En even praten en omgaan. Nou, klinkt wel. Dus hij kiest mij, ik kies hem. Daarom ben ik hier gekomen. En hoe bevalt dat? Voor mij niet moeilijk. Nee? Nee, want ik leef daar nog moeilijker dan hier. Oké. Ik werk de hele maand. Verdien misschien ongeveer 200 euro. En dat moet alles. In 200 euro. Dat is zwaar leven hoor. Ja. En dus een dochter gekregen? Ja, dat wou ik heel graag. Een kind hebben. En dan heb ik. Hè? Ja, toch? Ja, dat is mijn grote wens. Echt waar hoor. Maar mag je net even naar binnen om wat voor mooi te pikken? Van zien? Ja. En het mediteren en het... Hij zei u hebben net bij. Ik heb mijn eigen geloof. Ik heb een basket meegekregen, kom je maar net van jou of jou. Dus. Dan moet hij vooral je maar zelf. Als hij harder in de wing houden, ik zit hier de hele dag al. Ja? Oh nee. Dus je mag je rustig helpen. Ja. U was hier erbij, oh. Onder de genade van een drankje. Ja. Dat moet het lukken. En je hebt dan ook zo'n tussen een beetje een praatclub, want je moet vaak elkaar treffen, hè? Ja. De man is het vaak een beetje apart, hè? Ja. Ja. Die maakt goed zeggen, en de vrouw is het ben. Vaak ik wat over eten. Je krijgt zo vroeger je hier nog voor- en naverkeer. Ja. Zeg je dat waar? Ja.
Ja, dat is het lot van de Nederlandse man en de Thaise vrouw, hè? Ja. Ja, op een gegeven moment kreeg ik wel wat last van mijn heupen, dus een beetje krampen. En dat deed op een gegeven moment een beetje zeer. Oké. Dus, maar jullie niet gewend, hè? Wij wel gewend. Ja. Dat is de reden waarvoor ik dan een beetje krampachtig een beetje zat. Maar ja, dat is gelukkig maar 1 dag. En je moet er maar wat voor over hebben. Slang? Ja. Lekker, kijk. Van kijken. Ja, hier. Proberen. Niet honger. Zij stalkte mij toen ik in Thailand was. Met sms'jes sturen van... Kom maar naar Phuket, het is hier hartstikke mooi en ik kan je alles laten zien. En, nou ja, ik was toch alleenig dus en ik wou naar het strand toe. Ik denk, ach, Pattaya of Phuket, wat maakt het uit? Dus ik ga naar Phuket. En daar heb ik haar getroffen en ja... Zo zijn we elkaar blijven hangen. En toen je haar voor het eerst zegen, wat dacht je toen? Dit is een grote nee. Want ze is voor een Thai is het dus vrij groot. Maar jij zat een beetje achter hem aan? Klein beetje, hè? Jij probeerde hem te versieren? Jij wou mij hebben. Ja. Ja? Waarom? Omdat ik... Deze... Hollandse man, hoor. Hollandse man van dingen aardig. En hij... ook... Lief. Lief. Ja, hij lief. Je schoenen ook meteen vies. 2 jaar geleden is de vader overleden en ze bellen een dag te laat, waardoor wij dus de hele begrafenis of de crematie en alles missen. En nu kregen ze afgelopen maandag bericht dat de moeder die heeft een hersenberoerte gekregen. En ja, die lag in het ziekenhuis, intensive care, ze is verlamd. En ze is nou thuis en ze wordt verzorgd door de oudste zus. Maar moet je erheen? Ja, ze gaat er wel heen. Maar ja, wanneer weten we nog niet. Maar nu veel zorgen maken dus? Ja, ik kan niet slapen. Slecht slapen. En altijd droom. Maar van mij zoet. Bellen elke dag naar Thailand. En zij bekleiden. En ik kan niet naar Thailand. Omdat deze jaar 2 keer. Altijd terug en veel van kost veel geld? Ja. Ik kom vanavond 10 uur. 10 uur. Zie je toen? Zie je toen? Zie je toen? Uiteindelijk is ons mem 2 weken later sterven. Is direct naar Thailand vlogen en waar krijgt appetiet voor de crematie. Hans was niet met. Maken ze die wel zorgen om? Nou, in het begin wel, nou niet meer. Ze heeft zoveel vriendinnen. Ze heeft dan een brood aan de oren Thai? Jawel. En Thai die moet Thai om zich heen hebben, anders dan wordt het niks. Dus dat die oren Thai hier net wien? Dan had ze het heel erg moeilijk gehad. Dan had het waarschijnlijk niet zo lang uitgehouden dat ze hier in Nederland kon blijven, gelijk met mij. Dan zou het waarschijnlijk toch zijn dat ze vaker naar Thailand toe was gegaan. Waiting for them. Waiting for people. You're gonna walk soon. Meditation, walking. Relax your body and mind. Okay?
paar keer in het jaar eigenlijk zoiets feest. Dat is huis inwijden. Volgend jaar zullen wij het huis inwijden. Dan heb ik verbouwing achter de rug hopelijk. En dan komen ze bij ons. Dus dan heb je het hele gebeuren thuis? Ja. Dan moeten we de catering doen. Maar jou had met dat geloof niet zoveel? Nou ja, wij verstaan er niks van. Dus wij zeggen ook van, nou, laat ze maar wat gaan. Wij brengen ze wel, we halen ze wel. En ze doen maar wat ze willen. Ja. Ik ben niet te moeilijk bezig. De vrouwen zorgen goed voor ons. Wij krijgen lekker eten en drinken wat goed regel voor ons. Ze maken voor ons speciaal wat minder pittig. Oké. Die vrouw van mij die eet helemaal pittig, dus dat kunnen wij niet eten. Nee, dat gaat hem al? Ja, dat gaat zo mal. Nee, dat red ik niet. Is een vrouw nou ook zorgzamer dan een vrouw hier? Ja, voor mijn idee wel. Ik heb een Nederlandse vrouw gehad en ik wil niet meer terug. Maar waar blijkt dat uit? Ja, uit heel soort dingen. De omgang. Een Nederlandse vrouw die kookt dan wel voor je. Maar die zal niet het eten bij je brengen. Van, nou, alsjeblieft hier, pak het maar. En, wil je wat drinken hebben? Heb je genoeg eten? Viest het wel lekker? Als het niet lekker is, dan krijg je gelijk ander eten. Nou, de Nederlandse vrouw die zei gewoon van, dat eerder en dat eet je maar. Dus ja, dat is toch heel anders. Ja. Ja, ze zorgen wel heel goed voor je. Maar eigenlijk niet eens in de keuken komen. Nee? Nee. En aanwassen? Dat heb ik de afgelopen 3 jaar al niet meteen. Nee, hè? Nee. Dus zo goed heb ik het wel. Schoonmaken ook niet te doen, aanwassen niet. Wat heb je daarin, Jurgen? Een autobahn? Hoe bevalt het ons, een Thaise vrouw? Ja, heel best, joh. Ja. Al dagen en boord voor lekker eten. Ja. Dik in de water. Oké. Ja, we krijgen van alles. Hier maar ingrediënten en bereid spek en zo. En als ze bij die eerst wat kouder krijgen, nou, dan krijg je stamppot en zo. Dan kan je het zelf wat beter houden. En dan hoeven ze, dan kunnen ze op de beetje ries kunnen ze dan net doen weer. Oké. Dan moet ze een stamppot hebben. Juist. Nou, dat mag ik graag. En is het beter dan een Beeldse vrouw? Nou ja, een Beeldse vrouw ga ik nog nooit gaan, maar zo wel een Nederlandse vrouw. Ja, hier kan ik er aardig beter mee rooien. Ja? Ja. Je bent er niks van, hè? Hoe kan dat? Ja, dat weet ik niet, jongen. Weet je wat het is? Ik ben een vrije vogel. Ik ben altijd in veel visje jagen en ik ben rattenvanger en zo wat. Ja, jongen, dan kan je net een vrouw gaan, die is altijd krijgsjocht. En ik ga een paar keer de trouwbesten nog en dat ging alleen net goed en dat hindert ik alleen niks. En dat ik het net rooien kan mij weven, dan ben ik gauw urine. Ja. Dan ging je wel verder op zich? Ja. Dat was heus hen. Ik ga de eerste keer trouwd geweest en dan ga ik een Iris 15 in Lennik geweest. Nou ja, Lennik dat is echt niks. Toen ben ik waar ik een wee van moest, maar ja, dat was een bambi, jongen, dat is niks voor. Dat had ik echt zo lang door. Maar ik zei, deze jongen bloot geen 15 jaar weer al Lennik. Nou, toen ben ik op vakantie geweest en toen hield toevallig deze vrouw trouwen. Nou, en daar ben ik nog bij. Ik ben al hier 80 jaar. Zo. Ik heb nog nooit zo lang mijn Nederlands weer uitgehouden. Hey. Heel veel hoor. En heb je Nathalie wel eens mooi? Ja, volgens mij die had juist direct mij geweest, hè? Ja. Die heeft mij het veel in. Ja. Dat had je vangen. Die gaat hartstikke goed. Ja, dan is morgen met mij, hè? Ja, als naar vakantie. Ja. En ik heb je een ijsschoolonderwijs. Dat is nog wel leuker. Hè? Ja. Je moet die echt een beetje bedienen, hè? Met Choppie. Is hij ook bang voor dat zo'n relatie niet lang duurt? Nee, maar ik zei, ik ben wel zeker. Ja, ik wil beter leven en een goede gezin opbouwen. Ik ga niet raar ding doen hoor. En hij maar afwachten. En ja hoor. Ja, als je moet het eerst toch wel wat zien. Ja. Dat is jou niks. Nee.
Want hoeveel verschillen je dan qua leeftijd? Ja. Ja, ik denk dat we zo'n 20 jaar schil of zo. Dat is toch een eind? Ja, maar dat zei ik niks hier. Nee. Zo. Had je maar ook allemaal wat onveel... Ja, dat is niet verder zo goed. We leven heel goed, mijn man. Ik heb vertrouwen in hem. Hij heeft goede baan en hij is een goede vader, goede man. Dus we gaan zo prima met rond, hè? Ja, dat is genoeg. Overal gaat het wel hartstikke goed op een of andere manier. Terwijl het hele andere werelden binnen. Ja, het is een hele andere wereld. Maar zo, die mensen, ik, ja, die weten wel wat ze willen. Zo, daar ben ik, dat haast overal. Daar ben ik vanzelf goudzoekers. En die denken, nou, we zien daar even en als we daar binnen, dan gaan we voort. Maar ja, zo werkt het hier net. Zo, ik ga voort niet een uitlijn dat we er hier ook uit voor werken moeten. Nou? Ja. En nou ja, we kunnen dus verder wel redden. En we zijn zo'n. We hadden verder zo mooi wat. We hadden Gerda een mooi famke. En dat gaat goed, joh. Ja. En wat is nou het geheim is dat het dan toch werken tussen zo'n thuis en die beeld van die Friese man? Een man erin, de mensen in haar waarde letten. Ja, als je eens een keer voetballen dan horen vooral je thuis en vooral je te praten, nou, dan ga je gang. En je neemt de auto mee. En ik ging op een fiets voort. Ja. En zo is het. Ja. Want ik vlieg al een hele week in de auto om met het werk. Ja. Maar ja, je moet net zeggen van dit mij net en dat mij net. Je moet ze net vers binnen. Dat zou ik niet willen. Nee. No? En dan gaat het bij jou ook mis, denk ik, dat jou vers moet. Ach jongen, dat komt net klaar. Nee. Nee. Dat heeft te maken met de cultuur van de Aziatische vrouw. Die zijn toch altijd wat, meer onderdanig aan de man. Dat krijgen ze van huis uit mee. Ze moeten zich een beetje onderdanig gedragen ten opzichte van de man. Het is wel eens moeilijk hoor, want ik ben zelf meer van het principe, we zijn allebei gelijk. Maar ja, het zit in ze en je krijgt het er niet weer uit. Nee. Zo zijn wij. Zijn wij altijd nooit niet veel, jij moet dat niet op, jij dit, nee, dat zeggen wij niet veel. Als we goed vinden, dat zeggen wij niet, jij moet zo die tijd thuis, jij moet dat niet doen en moet je dit, dat zeggen wij niet. Maar misschien een Nederlandse vrouw wil, weet ik niet, maar wij niet. Dus je bent hartstikke tevreden? Ja, echt waar. Ja. Toch? Ja. En hoe kan het dan dat het zo goed gaat tussen die Friese of Beeldse mannen en die Thaise vrouwen? Volgens mij, dat gaat om de personen. Als die man niet goed, dan blijft die vrouw ook niet lang bij hem. Hetzelfde, als die vrouw niet goed, dan houdt die man ook niet zo lang bij die vrouw, hoor. Nee. Dus die mensen, die moeten eigen weg vinden. Ja.